Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. O Heer, keer u om naar ons toe en doe ons weer leven met hart en ziel. Laat ons uw stem horen en uw liefde ervaren. Amen. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus. Amen. Wij begroeten elkaar op een afstand met de vrede van Christus. De vrede van Christus voor u. Laten wij samen bidden. Hier komen we samen, fysiek en digitaal, als mensen van de dag, opgejaagd van het een naar het ander. Gisteren dit, vandaag dat. Niet alleen in denken, maar ook in doen. Dat vermoeit en verwart ons. Die wereld vol onrust die ons op onze hielen zit. En onze eigen vragen en vertwijfelingen. En daarom bidden wij u voor dit uur. Neem ons zoals we zijn. Als we eerlijk zijn, mensen met lege handen, met niet zoveel geloof, hoop en liefde. Zie ons aan zoals we zijn en neem ons bij de hand om die weg te vinden waarop Gij ons voorgaat. Die weg uit alle tegenstellingen, verwarringen en onechte zaken. De weg die leidt tot een verlicht bestaan, opgetild uit de waan van de dag, wetend dat Gij ons lief hebt. En dat die liefde het begin is van een andere wereld, om Christus wil. Amen. Thank you.
nodig graag de kinderen uit naar voren. En vandaag ook in het bijzonder willen we even spreken met Aaf en Alexandrine om even te horen hoe het met jullie gaat. Want die tieners van ons die zitten ook maar eindeloos thuis online. Dus als jullie nou eens even op die stoelen gaan zitten, deze, dan kunnen we ook een beetje afstand houden zo. Aaf, jij hier? Mag ik ook staan? Je mag ook staan, natuurlijk, ja. Wil je liever staan? Wil jij ook liever staan? Oké, heel goed. Ja, even een vraag hoe het met jullie gaat. Hoe gaat het, Aaf? Prima. Hoe is het? Houd je het een beetje vol? Beetje saai, maar het gaat wel. Ja, alle lessen online. Niet afspreken, of spreek je wel af? Nee, niet echt. Nee, dus dan ben je alsmaar thuis? Ja, behalve hockey dan. Hockey gaat wel door? Als de velden niet al te bevroren zijn? Ja, in de ochtend wel, maar loop van de middag kan het wel. Ja. Dus dat is wel heel fijn. Hockey is nu juist wel heel fijn, zo'n uitlaatklep. Ja. Ja. Dat is eigenlijk het enige moment dat je ook anderen ziet, of? Ja, denk het wel. Ja. Meestal wel. Dat doe je 3 keer in de week, hè, toch? Trainen. 3 à 4 keer training en dan 1 wedstrijd. Ja, gewoon tegen elkaar een beetje in die ja, club. Ja, tegen de andere teams en zo. Ja. Meer mag niet. En maar hoe is het? Want de basisschool gaat misschien wel open, maar de middelbare school voorlopig nog niet. Hoe lang ga je dit volhouden? Ja, moet wel. Moet hè? Ja. Het is een beetje normaal. Vorig jaar ook al gehad, middelbare, dus ja. Ja, maar het is natuurlijk, het begint bijna een jaar te worden, hè? Met een enige tussenpozen, maar. Voor een maandje of zo wel. Ja, potverdorie, ja. En hoe is het met jou, Alexandrine? Om te beginnen moet ik jou ook even condoleren, hè? Met het verlies van jouw toch grootvader, zoals je hem noemt. Die ga je morgen begraven. Dat is ook best wel pittig in deze tijd. Ja. Dat wil ik toch even noemen. We denken aan je, weet dat? Ja. Hoe is het met jou deze dagen op school? Prima op zich. Beetje hetzelfde als Aaf? Nou ja, ik spreek wel of met vrienden. Oh wel? Oké. Alleen buiten dan, niet buiten. Binnen. Ja, in de buurt of gewoon door de stad heen. Oké. Dus dat doe je wel dagelijks. Dus als je je huiswerk klaar hebt, dan ga je gewoon even afspreken. Ja, meestal wel. Oh, dat doe je wel. Dat helpt wel natuurlijk, hè? Dan ben je er even uit. Ja, heel goed. En heb je ook zoiets als hockey? Voetbal. Voetbal. Oh ja, dat is waar. Jij voetbalt, hè? Ja. Gaat dat ook gewoon door? Ja. Oh, dat is ook wel fijn. Ja. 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 Dus het gaat allemaal wel een beetje. Jullie houden het wel een klein beetje vol. Gelukkig. Nou, dat is fijn te horen. Binnenkort komt er weer een Zoom-meeting met de tieners. Dus dat is wel leuk. Dan kun je elkaar ook weer even, in ieder geval via het scherm zien. Allemaal een beetje armzalig, maar toch. Dat is wel heel fijn. En even een vraag aan jullie. Hebben jullie wel eens in een lachspiegel gekeken? Andrea? Weet je wat een lachspiegel is? Nee. Nee? Kan iemand dat vertellen, wat een lachspiegel is? Kun jij het vertellen, Thijs? Ik weet niet zeker, maar ik geloof een vervormde spiegel, omdat je jezelf dan dik of dun in ziet staan of zo. Ja, hoe kijk je dan naar jezelf? Zie je dan jezelf? Dan zie je wel jezelf, maar dan ben je opeens heel dik of heel lang. Ja, en wat is de bedoeling dan dat je doet als je daarin kijkt? Lachen. Ja, dat je een beetje lacht om jezelf. Lach jij wel eens om jezelf? Nee. Lachen wij wel eens om onszelf? Want dat is volgens mij een groot probleem van deze tijd, dat we zo weinig meer om onszelf, dat we onszelf zo eindeloos ernstig nemen. En daar gaat het vandaag over in het verhaal. Het gaat dat we ook af en toe eens even om onszelf moeten kunnen lachen. Dat we onszelf niet altijd even serieus moeten nemen. Dat kan enorm helpen om een beetje lichter te worden in dit leven. Dus daar gaat het over vandaag. Ja? Heel goed. Frederik gaat dit belangrijke verhaal aan jullie uitleggen. En gaat ook enige oefeningen met jullie doen. We zijn heel benieuwd naar die lachoefeningen met name. Ja, echt. Wil jij de kaars aansteken? Wil je dat doen, Hugo? Nee? Wil jij dat doen, Christian? Oh nee, Christian, je broer Christian is er helemaal niet. Oké. Andrea, wil jij de kaars aansteken? Heel goed. Zal ik hem even? Want jullie moeten natuurlijk wel het licht meenemen, hè? Zo. Heel mooi. Als de orgel nog even mag klinken.
Vinden we leuk. Dan horen we ook nog een beetje torgel. Heel goed. Dankjewel. Het ziet er mooi uit trouwens, Andrea. Complimenten hoor. Prachtig. Heb een goed uur met elkaar. Vanochtend vroeg zette ik al even op Twitter voor de grap. Luister vooral niet naar de livestream van de Duinzichtkerk om 10 uur, want het is een hele storende boodschap. Nou, u kunt niet meer weg, dus u zult dat moeten volhouden vanochtend. Zij die online zijn kunnen dan makkelijk even naar een wat vriendelijker dienst. Maar het is nogal een storende boodschap en dat heeft niet te maken met een dominee die heel streng wil zijn, maar het heeft eigenlijk een beetje toch te maken met de tekst die wij vandaag lezen. Een bijzondere tekst uit het evangelie naar Lucas. Jezus die, zoals we vorige week hebben kunnen horen, heeft 40 dagen vertoefd in de woestijn. En op het diepste moment van zijn honger kwam daar die diabolos, die tweedrachtzaaier, om hem te beproeven. We hebben dat vorige week kunnen beluisteren. En direct vanuit die woestijn gaat hij naar Nazareth. De plaats, zo schrijft Lucas, waar hij is opgevoed. En hij gaat dus dan voor in zijn eigen synagoge, om het maar even zo te zeggen. Het is de enige plaats in het Nieuwe Testament waarin Jezus voorgaat in de synagoge. Dus het is wel bijzonder, dat heeft alleen Lucas zo. En dat Jezus dus zelf leest uit het grote boek van de profeten. Daar gaat het vandaag over. Het verhaal van Jezus in de synagoge. Lucas 4, vers 14 tot 30. En Jezus keerde in de kracht van de geest terug naar Galilea. En zijn faam ging hem vooruit door heel de omgeving. Hij gaf onderricht in hun synagogen en werd door allen geëerd. Hij kwam ook in Nazareth, waar hij was opgevoed, en ging naar zijn gewoonte op de dag van de Shabbat naar de synagoge. Hij stond op om voor te lezen. Hem werd de boekrol van de profeet Jesaja gegeven. Hij rolde de boekrol open en vond de plaats waar is geschreven: de geest van Adonai is op mij, omdat hij mij gezalfd heeft. Om het evangelie te verkondigen aan armen heeft hij mij gezonden. Om gevangenen op te roepen dat zij worden vrijgelaten, en blinden dat zij zullen zien. Om onderdrukten vrij te laten gaan, en om uit te roepen het welkome jaar van Adonai. Hij rolde de boekrol op, gaf het terug aan de dienaar en ging zitten. Allen in de synagoge hielden de ogen op hem gericht. En hij begon tot hen te zeggen:
Heden is vervuld deze schrift in uw oren. En allen betuigden hun instemming en verwonderden zich over de genadewoorden die uit zijn mond gekomen waren. En ze zeiden: is hij niet de zoon van Jozef? En Jezus sprak tot hen: jullie zullen mij zeker het spreekwoord voorhouden: genees Heer, genees jezelf. Alles wat wij hoorden, dat is geschied in Kafarnaüm, doe dat dan ook in je vaderstad. En hij zei: amen, ik zeg jullie, geen profeet is welkom in zijn vaderstad. Naar waarheid zeg ik jullie, vele weduwen waren er in Israël in de dagen van Elia, toen de hemel voor 3 jaar en 6 maanden gesloten bleef en er grote honger kwam over heel de aarde. En naar niemand van hen werd Elia gezonden, maar wel naar Sarepta in Sidonië,
naar een vrouw, een weduwe. Vele melaatsen waren er in Israël ten tijde van Elisa de profeet. En niemand van hen werd gereinigd, maar wel Naaman, de Syriër. Toen zij dat hoorden, werden allen die in de synagoge waren vervuld van woede. Ze stonden op en wierpen hem de stad uit, dreven hem naar de rand van de berg waarop hun stad was gebouwd, om hem naar beneden te storten. Maar hij ging midden tussen hen door en trok voort.
Ik mis een blaadje. Ja, ik heb hem. Sorry. Gemeente van Christus, lieve mensen. Wordt het niet eens tijd dat de kerk haar claim op de waarheid, de moraal en het geloof loslaat? Aldus Rick Torfs, de kerkjurist, in zijn onlangs verschenen boek De Kerk is Fantastisch. Zeer aan te bevelen overigens. Wordt het niet eens tijd dat de kerk haar claim op die waarheid loslaat? Want dan pas, als zij die claim loslaat, dan pas, zo zegt Torfs, dan komt er ruimte voor waar het werkelijk om gaat. Een prikkelende these waar we de komende tijd het nog maar eens met elkaar over moeten hebben, ook hier in de Duinzichtkerk. Maar het raakt volgens mij aan wat we ook vandaag de dag voortdurend zien gebeuren. Mensen met claims. Groepen mensen die zich rondwentelen in het eigen gelijk. Elk ander standpunt veroordelen zonder zich er werkelijk in te verdiepen. Met als gevolg een onoverwinnelijke polarisatie. Zo lijkt het in onze samenleving. We leven in een samenleving zo langzamerhand vol bubbels en eigen parochies met mensen die op grote afstand van elkaar leven en denken. En daardoor dus eigenlijk geen zicht meer heeft op waar het misschien wel echt om zou moeten gaan in het menselijk leven en in een samenleving. Met als gevolg misschien ook wel de grote onlusten waar we deze week getuigen van werden. Nu ja, vandaag preekt Jezus dus voor eigen parochie. In Nazareth, waar hij is opgevoed, zo schrijft Lucas. Komend uit de woestijn vol honger en beproevingen, staat hij daar ineens in zijn eigen synagoog. Vertrouwde plek, zo wil het verhaal. Hij staat op de plek waar de boekrollen opengaan. Oude woorden worden opgediept ter inspiratie voor de tijd waarin ze gelezen en gehoord worden. Wekelijks de Torah-lezing met daarbij het commentaar van de profeten. Waar dat gebeurt, wil Lucas zeggen, daar is Jezus. Let maar op. Het is de wekelijkse goede gewoonte die wij vandaag de dag een beetje aan het kwijtraken zijn. De week beginnen met een moment van bezinning. Even alle stemmen in je tot zwijgen laten brengen en openstaan voor een andere stem, voor een nieuw perspectief, voor iets ongehoord, voor iets wat je zelf die week niet had kunnen bedenken. Jezus gaat ons voor en hij staat op, zo staat er veelzeggend, om voor te lezen. En zijn voorgaan heeft dus met opstanding te maken, zo wil het evangelie. Het is alleen in dit gedeelte. Jezus gaat lezen en het is wat ze in de Sjoel noemen de Haftara-lezing. De afsluitende lezing van de profeten. De Torah-lezing is geweest en dan komen de profeten. En zoals u hebt gehoord, het zijn twee gedeelten uit de profeet Jesaja, waarin gerefereerd wordt aan het zogenaamde jubeljaar, waar de Torah van spreekt in Leviticus 25. Elk zevende jaar wordt een sabbatsjaar gehouden. Het is het moment waarop we het land even laten rusten en eten van wat er zomaar uit dat land voortkomt. Dat is één. Maar na 7x7 sabbatsjaren is er in Leviticus sprake van een jubeljaar. Bijzonder. Historisch gezien is dat geloof ik nooit gevierd. Maar het is eigenlijk een uiterst interessant gegeven ook voor deze dagen. Een jubeljaar. Want in het jubeljaar mag namelijk iedereen helemaal van vooraf aan opnieuw beginnen. Hoe oud je ook bent, je mag opnieuw beginnen.
Wie te veel heeft verdiend, die deelt het met degene die met schulden leven, waardoor uiteindelijk ook alle schuld wordt afgelost. Bijzonder. Gevangenen worden bevrijd en iedereen krijgt terug wat hij is kwijtgeraakt in zijn leven. Dat is het idee van het jubeljaar. Klinkt heel idealistisch natuurlijk, daarom is het ook nooit uitgevoerd. Maar ik weet nog wel dat ten tijde van de financiële crisis een paar jaar geleden, dat de econoom Niall Ferguson in de Financial Times een pleidooi hield voor dat jubeljaar. Hij zei, dat zou misschien nu het goede moment zijn om dat ook eens echt te gaan doen. Laten we het eens doen. Hij meende toen echt oprecht dat het de enige uitweg was uit die economische impasse in die tijd. Nu, daarover gaat dus het stuk dat Jezus leest in de synagoog. Over het jubeljaar gaat het. Opmerkelijk. Zij die het niet redden in deze wereld, zo zegt Jezus met die lezing, zullen op hun benen worden gezet. Let wel. Zij die opgesloten zitten in gevangenisjes, zullen worden vrijgelaten. Let op, gaat gebeuren. Zij die het niet meer zien zitten, die geen visie meer hebben, die krijgen een visioen te zien. Die krijgen een nieuwe visie. En wie voortdurend onder de voet worden gelopen, die zullen in de ruimte worden gezet. Dat is de boodschap. Voor iedereen in de hele wereld een nieuw begin. Hoe mooi wil je het hebben? Het welkome jaar des Heren, zo sluit hij zijn lezing af. Met die lezing haalt Jezus in feite de hele wereld binnen in die kleine synagoge in Nazareth. Zo mooi neergezet door Rembrandt op de voorzijde van onze liturgie. Kleine donkere synagoge. Ineens komt de hele wereld binnen in die synagoge. De wereld van de armen. De wereld van de gevangenen. Van de blinden. En van de onderdrukte. Die wereld die ook op onze stoep staat, gemeente. Op onze deuren bonst. Die wereld die zo nu en dan ontploft in ons gezicht. Met de beelden van vluchtelingenkampen hier een paar uur vliegen verderop. Waar nog steeds vrouwen, mannen en kinderen opgehoopt in koude tentjes zitten te wachten. Omdat wij onze handen vol hebben aan onze eigen crisis. Een probleem dat we volgens mij al lang hadden kunnen oplossen met verenigde krachten. Maar waar niemand, maar dan ook niemand zijn handen echt vuil aan wil maken. Laten we wel wezen. Die wereld komt daar ineens binnen in die kleine synagoge in Nazareth. De wereld van onderdrukte vrouwen in de porno-industrie. Die nog steeds op volle toeren draait. Mogen we het niet meer over hebben, maar het is wel zo. We hoeven maar even op een verkeerde site te komen om het te zien. Jonge meisjes worden misbruikt, dag in dag uit, op grote schaal, in onze westerse wereld ook. 1 op de 10 kinderen, zo hoorden wij gisteren in het NOS Journaal, is slachtoffer van incest in Frankrijk. We wisten niet wat we hoorden. Heel ongemakkelijk op de zondagochtend. Als je een beetje zoekt en snakt naar wat troost en wat bevestiging. Jezus haalt de hele wereld, die keiharde, kille wereld binnen. Geen zenmeditatie, maar storende, onrustigmakende teksten zijn het. Het klinkt natuurlijk allemaal heel bekend en zo hebben we het ook altijd een beetje gelezen. Armen, gevangenen, blinden, onderdrukte. Mooie categorieën voor verkiezingsprogramma's. We zullen het de komende tijd ook weer voorbij horen komen. Bij links en bij rechts. Als we maar niet al te concreet gaan worden. Want dan wordt het lastig. Dan gaat het electoraat aan ons huisje voorbij. Weerbarstige teksten zijn het die Jezus leest. Maar wel vol hoop. Want het zijn woorden die licht geven aan hen die in het duister vertoeven. Het zijn visionaire woorden waarin Jezus zijn gehoor daar in Nazareth onderdompelt. En iedereen is stil.
Iedereen houdt zijn ogen gericht op Jezus. Wat zal die nu gaan zeggen? Hoe zal zijn preek luiden? Wat gaat hij zeggen? Zijn faam is hem inmiddels vooruit gegaan, zo staat er. En Jezus' preek is heel kort. Zijn preek bestaat uit letterlijk 10 woorden. Heden is vervuld deze schrift in uw oren. Dat is zijn preek. En dan gaat hij zitten. Dat is wat hij zegt. En wat zegt hij dan eigenlijk nu? Hij zegt, denk ik, als je deze woorden hoort, als je er getuige van wordt, dan gebeuren die woorden ook in jouw oren. Het gebeurt in jou. Dan word je deelgenoot aan dit grote visioen van dat jubeljaar. Let wel, er gebeurt iets. Als je deze woorden hoort, dan ben je eigenlijk meteen al daarin ondergedompeld. Dit is niet een stoffig woord van lang geleden. Ook niet een uit een verband gerukt citaat over de toekomst. Dit gebeurt zodra je het hoort uit mijn mond. Het gebeurt. Het woord gebeurt. We worden tijdgenoten van Jezus, zegt Kierkegaard ergens. En wij dus ook hier in deze kleine kring vanochtend in de Duinzichtkerk en met ons verbonden online. Want dat is wel de bedoeling van Lucas. Daarom tekent Lucas ook deze woorden op. Dat ook wij worden ondergedompeld in dit visioen. Dit is niet zomaar geschreven, dit is voor ons geschreven. Opdat wij ook ondergedompeld worden in dat verhaal van de toekomst, van die nieuwe wereld. En dat betekent dus, we kunnen ook eigenlijk niet meer op een afstand blijven. We zijn deelgenoot geworden. Op het moment dat we ze hebben gehoord, zijn we deelgenoot geworden. Maar de grote vraag is natuurlijk, en die vraag geldt ook mij, horen we het ook? Horen we het ook echt? Hebben we het werkelijk gehoord? Dat is natuurlijk de vraag. De gemeente van Nazareth hoort het als mooie genadewoorden, zo staat er. Van iemand die ze nog kennen van vroeger. Ach, mooi gesproken, Jezus. En ze stoten elkaar aan. Ik heb hem nog op school meegemaakt. En een ander zegt, hij heeft nog bij mij op mijn schoot gezeten. Ja, meen je? Ja, werkelijk. Ik ken hem nog van vroeger. Ik ken zijn vader goed, zegt iemand anders. Ach, wat een spreker. Fantastisch, die Jezus. Uit ons midden, nota bene. We moeten hem nodig een keer uitnodigen voor onze tafel in de Witte. Dat zou dat toch leuk zijn. En is hij al lid van een Rotary bij ons in de buurt? Moeten we toch eens even doen. Zo'n goede spreker moeten we echt hebben. En nota bene, hier vandaan. Dat is ongeveer de stemming in de synagoge. Opgetogen, geweldig, fantastisch. Mooie spreker, visionaire figuren die binnen de kortste keren worden tot duur betaalde sprekers die door heel de wereld trekken met hun mooie boodschap. U kent ze wel. Voor de maatschappij kritische Michael Sandel moet je tegenwoordig bijna een ton neerleggen om hem te komen laten spreken. Zo gaat dat in onze wereld. Jezus ziet het gebeuren. Die hoort wat ze zeggen. Die ziet wat ze denken. Zijn woorden over dat jubeljaar, over die nieuwe wereld, worden enkel gezien als een bevestiging van de eigen waarheid, van de eigen bestaande orde. Maar dat was nou net niet wat hij wilde zeggen. Ze hebben het niet gehoord. Ze hebben het niet begrepen. Met zijn woorden wilde hij die wereld binnenhalen waar de gemeente van Nazareth het liefst met een boog omheen loopt. Dat is wat hij wilde. Zij die niet bij de club horen, zijn immers niet welkom. Laat alsjeblieft die armen niet echt binnenkomen. Je moet er toch niet aan denken. Of die relschoppers van deze week. Je moet er toch niet aan denken. Hier in de Duinzichtkerk. Hou ze vooral op een afstand.
En Jezus wijst heel confronterend op Elia en op Elisa. We hebben het van de week bij de meelezer gelezen. Zij die aan de eigen heilige huisjes voorbij gaan. Om juist diegene nabij te zijn waar wij met een boog omheen lopen. Dat zijn die verhalen uit de boeken Koningen. Daar gaat eigenlijk de hele Bijbel over. Over dat weduwe, die weduwe met dat kruikje, weet u nog wel. Maar ook de rechterhand van de grote dictator van Aram. Die Syriër. Mensen die geen lid zijn. De buitenkerkelijken werden ze vroeger wel genoemd. Of erger nog, de ongelovigen. Jezus breekt de bubbel van Nazareth open. En vandaag ook de bubbel van onze mooie wijken. Opdat wij zicht krijgen op dat visioen waarin iedereen begrepen is. Niemand uitgezonderd. Een boodschap van hoop voor heel deze wereld. Het wordt niet getolereerd in Nazareth. Jezus wordt naar de afgrond gedreven om hem naar beneden te storten. De wrake Gods die hij niet gelezen heeft uit dat gedeelte van Jesaja komt op hem. Zo gaat het verhaal van het evangelie. Eerst Hosanna en even later kruisigt hem. Maar dat laatste gemeente moet nog komen. Hij gaat eerst nog de weg die hij gaan moet. Misschien juist ook wel voor die synagoge te Nazareth. Voor die mensen die hem niet begrijpen. Die hem nog niet horen. Voor degene die met lege handen staat. Ook deze dagen. Om nabij te zijn hen die angstig door het leven gaan. Getart worden door donkere gedachten. En daarom glipt Jezus tussen hen door. Ze kunnen hem nog niet pakken. Hij laat zich niet zomaar pakken. En dat doet hij om waar te maken wat niemand geloven kan. Niemand. Een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Eenzame tranen afgewist en de dood van zijn sokkel gehaald. Zo maakt hij ruimte voor waar het om gaat. Ook voor ons. Hier vandaag. Amen.
Gemeente, er zijn drie mededelingen vanmorgen. In de eerste plaats de actie Kerkbalans, dat is de jaarlijkse actie. U hebt deze dagen een brief van de kerkrentmeesters en ook van de kerkraad ontvangen, waarin u wordt gevraagd om een financiële bijdrage voor de instandhouding van het kerkelijk werk. Want u weet dat wij als kerk geen enkele subsidie ontvangen en dat wij alle kosten, alle salarissen, alle onderhoudskosten en ook de verwarmingskosten zoals we vanmorgen zelf moeten bijdragen en zelf moeten opbrengen. In het afgelopen jaar 2020 zijn de vrijwillige bijdragen een beetje achtergebleven bij die van de jaren daarvoor, terwijl de kosten gelijk gebleven zijn of gestegen. En naar schatting zal er ook het jaar 2020 helaas een tekort van ruim 25.000 euro laten zien. We hopen dat uw bijdragen in dit jaar, in het lopend jaar, zullen leiden tot een evenwicht van inkomsten en uitgaven. Wellicht kunt u overwegen uw bijdrage wat aan te passen. Als we allemaal 10% meer bijdragen, dan komen die inkomsten meer in de richting van de uitgaven. De tweede mededeling betreft het fysiek deelnemen aan de kerkdienst. Zoals u weet mag slechts een beperkt aantal mensen hier in de kerk aanwezig zijn en dan uiteraard op grote afstand van elkaar. Wilt u fysiek deelnemen aan de dienst, dan kunt u zich opgeven via de website. U wordt dan op een wachtlijst gezet en zodra u aan de beurt bent, wordt u gebeld. Als u eenmaal hier in de kerk aanwezig bent geweest en u wilt een tweede keer hier komen, moet u zich wederom aanmelden via de website. Indien de aanmelding via de website niet lukt, kunt u altijd Jenny Dupont bellen of eventueel het kerkelijk bureau. En tenslotte, we gaan straks weer naar Pasen toe, dan is er de 40 dagen tijd. En zoals altijd, althans in de meeste jaren, hopen wij ook dit jaar weer een 40 dagen kalender samen te stellen. En uw bijdrage kunt u dan inleveren bij het kerkelijk bureau. Tot zover. De eerste collecte deze week is voor onze eigen wijkdiaconie en de tweede collecte is voor Jong Protestant. Een goed doel en zeker ook belangrijk in deze tijd, aangezien zij nog een aantal activiteiten voor onze jongeren organiseren. De bloemen gaan deze week naar Jenny Aukema, naar Hannie de Voogd en naar Kitty Blommaert. Laten we samen danken en bidden. Voor die weg tussen ons door danken wij u. Dat gij niet op afstand blijft, maar ons rakelings nabij komt. Ook daar waar wij met ons hoge geloof en onze eigen waarheid ten val komen. Onszelf moeten tegenkomen als armen met lege handen. Ook daar laat gij ons niet in de steek. Ook daar spreekt gij uw woord van liefde. Dat wij ons daardoor maar omringd mogen weten de dagen die komen. Geef een terugkeer naar die boekrol van eeuwen her, met woorden die het houden en juist spreken in de diepste crisis. Dat die woorden hun werk zullen doen, in kerken, in leerhuizen, in de kunst, in de journalistiek, op de plekken waar bestuurders zitten en bedrijven worden geleid. Zo bidden wij. Voor deze wereld bidden wij, de wereld van vandaag. Met ook in ons land mensen die op grote afstand van elkaar leven. Allemaal opgesloten in het eigen gelijk. Met oordelen over en weer. Voor echte bruggenbouwers bidden wij. Mensen die het aandurven om uit hun bubbel te breken en op zoek te gaan naar die ander.
om mensen die in staat zijn de eigen mening tussen haken te zetten en verder te zoeken. Voor al die jongens die van gekkigheid niet meer weten wat ze doen. Volstrekt ontspoord en normloos. Voor hun ouders die zich geen raad weten met opvoeding en normen en waarden. Maar ook voor al die mensen die hier de dupe van worden. Bekogelde politieagenten, beroofde winkeliers. Danken wij voor u die zachte krachten in dorp en stad, die uiteindelijk het laatste woord zullen hebben. Voor onze overheid deze dagen, om wijsheid en daadkracht. Zo bidden wij. En voor ons hier en met ons verbonden, broze mensen met tal van zorgen, ook deze dagen weer. Voor hen die de komende week hun dierbaren begraven moeten. En voor hen die werden opgeschrikt door de uitslagen van een onderzoek, niet wetend hoe de weg zal zijn die zij moeten gaan. Voor hen die worstelen met lichamelijke ongemakken. En voor hen die worstelen met deze dagen van een teveel kinderen thuis, online werken, niet te doen. Voor ons allen hier. Geef dat wij ons gedragen weten door Hem die voor ons gelooft. Opdat wij weer nieuw vertrouwen krijgen. Zo bidden wij. Bidden wij onze stille gebeden. En in gemeenschap met Christus bidden wij onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wij gaan luisteren naar ons laatste lied. Maar we doen dat niet voordat we eerst opnieuw Anna Juriaanse en Hadewieg de Vos hebben bedankt voor hun prachtige spel. Het was ons tot grote troost opnieuw. Dank jullie zeer.
Ga dan met dit lied heen en ontvang de zegen van de Heer. De Heer zegene u en hij behoede u. De Heer doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heer verheffe zijn aangezicht over u en geef u vrede. Amen.